Vlaardingetjes en Vlaarsen. En een bijzonder mooie middag. En uiteraard allemaal hartelijk welkom op onze traditionele sleuteloverdracht. Vlaardingetjes en Vlaarsen die volgen aandacht voor de binnenkomst van het regiment Oud-Adjudant de Vlaarsen, gevolgd door de Stadsvastelandsvereniging de Vlaarsen met in het midden Prins-Jeugdprins Dylan de Eerste en Stadsprins Jelle de Eerste. Geer en de Butenbas. Nogmaals, allemaal hartelijk welkom. En een speciaal woord van welkom wil ik hebben aan de Grootvorst Hans Verrijen met partner. Wethouder Lior Geilen. Wethouder Andries Houtman. Wethouder Ivo Tilly. Wethouder Judith Buller met uiteraard aan alle Vlaarse hoespottendragers. Uiteraard niet te vergeten het regiment Oud-Adjudant de Vlaarsen, het Raaf. De mannen van de stad. Het Spas. En Das. Ons vriend van de Soos van de Wacht. Niet te vergeten, ons vriend van het Senaat. Oud-Grootvorst Hans Ulvink, met wapen. Ons welbekende de heer Mainz. Koning Ekelid van Vlaarsen, met partner. Pastoor Reiner Kanke, zonder partner. De Centerholders met prins Silvano de Eerste. De Schoutpotten met prins Stijn de Eerste. En dan van de Schwarzwijk Angelijn de Kronkeleren met prins Koen de Eerste. Ude Oudgelijn met prins Joey de Eerste. Herman
Faustinus en onze vrienden van de charterie Marcelinus en Petrus. Ik heb het woord aan onze achteropper, bekend van radio en tv en van e-mail, onze achteropper Bert Lens. Dankjewel, ceremoniemeester Frank. We gaan beginnen aan de Sleuteldag 2024. En kieksestralen onze stadsjeugdprins, dit op de eerste, met zijn adjudant Mason. En ik kan ik zeggen, ze zijn er ganz klaar voor de komende dagen. De zon gaat ons wereldstad verwarmen. En dan gaan van geneten over onze grote prins. Ja, de eerste met adjudant Bob en adjudant Bas. Ja, lieve Lennings en Vlaarsen, ik zal nog één ding verklappen. Het gaat vandaag niet schoon werden, maar wel zeldzaam. En sommige die vingen zelfs ook schoon. Dus dat wordt voor die superlatieven allemaal een humor gooien. Weer gewoon wens je een prachtige sleuteloverdracht. En dan is onze grootvorst dadelijk de heer Hans Verheijen. Nu nog een beetje burgemeester, maar dat is dadelijk een klein beetje zeggen. Het boek getekend is dan heb je echt alles in één. Dan is ze weg van de taken, de bevoegdheden en de verantwoordelijkheden. Zo wie is het nog niet helemaal. Ik hoop dat je gaat genieten. Door met, geef door, vastelovend samen. En weer gewoon fijn in de zaal zitten, mogen geen vragen in de buitenmars en opmars. Lieve vrienden en Vlaarsen, ook nog een bijzonder welkom aan onze sponsoren. En als je even op de buurt je minder interessant vindt en ik ogen dwalen aan van de rechterkant, dan komen al onze sponsoren voorbij en zonder hun geeft het allemaal niet. En ook voor de Hanenhof, voor alle liga's en alle dingen die je voor ons doet, alvast een werk, dankjewel. En dan zeg ik hier klaar onze hoofdzanger. Geen aandacht voor Frans Gerard met het Gerijns Volkslied. Het geeft gewoon even met de stiepen deze geven. Het wordt niet zo netjes zo, dus Frans en de cup zitten mee.
En met dit lied kennen we natuurlijk gaan beginnen aan ons sleutelrock 2024. Morgen gaan de kapelmeester Maurice vragen om een buitenmars en opmars te spelen. En ik ken ze jullie door in de opmars voor onze burgemeester.